Woensdag gehaktdag bij slagerij Ashroef. Dat we biggebaar alle den dekkelisten in binnen- en buitenland. De ma in Café de Kuif. Onderbong Rotterdam. Bentang Balitap Aruba. De bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. De commit alle de Alpina Taxi. Post 1. De man aan Wall Street. With na het Decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in de Decalogische wetenschap. Master in Decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAD-programma. Tapadek. En na lekva papati, a late and great artist who I love SMA Suriname akondre pewe tangja be Singapoku tagama kapitanga dembasia ya gaman kapitein nanga dembasia ubar Albert meka kabambaka we Alberti isabito azanai goso so anga ala respecti want is de ube bigi melde yugba taka gersleki is een beetje koef kafisatie onderweg in het achterland. Dus daarmee bar alles madape ina bakaloto hi semba sipaliwina boko pondo yalyo yai magerleka yayo no bigim tum si boom dape in a achterland. Want nadat we begrepen hadden dat hij den 12 fulo eigenlijk no ben de eens na een benoeming voor Albert Aboykoni tot gramang van de Saramakaners de akuf kafisatie kon complete. Want ube Jeremia takwa eerste liba krutu bende waarbij Amina nase Amina wel te verstaan als een koning binnen werd gehaald met daverend applaus. Er waren verschillende volksvertegenwoordigers daar. Er waren mensen van de NPS, Ningere Praatsoep, Nationale Partij voor de Stabiliteit, mensen van de Very Happy People, VHP met bedoel, ook toe vertegenwoordigers voor Abo Bende dape, voor Mekdesref deel, voor Sambe gebeurd dape tap aan moment dat hij en desref bij China Eastern, dat de hele manier, hoe meneer Nase Abina naar binnen is gehaald als een koning. Een gramang waardig zo. Maar daarna was er ook een liba krutu. Pe agerlik wan trumang lip akrutu. Dus ze hebben die krutu gelaten. Ze zijn niet geweest zo. Je leest haar tekening en volvo. Im gebereken taki. De man de actietak seipsa. Want u jere tak gaman kapitein nga dembasia. Jugu jugu epsa da pena kondre ofa. Je leest haar tekening en volvo. Wel, im gebereken taki per 2 januari. Per brief. Getekend door Iwan Adjako. Dat is duidelijk gemaakt dat meneer Stefanus Poketti is ontheven uit zijn functie. En dat Amamus pot de impoletten ving. En plus eind van de maand zij komen te wanen naar Arno Kisun Singh in tegemoetkoming. Ze amai kisi, le kapitein. Hij is dus on-kapitein. En een paar van ze zijn on-bashat. Maar hem geberekend takamantak na een mama B potele kaptein. Zo, Heb je goed opgelet op school? Wat is een osso? Wat is een bere? Wat is een lo? Je moet dat ding goed gaan begrijpen om te weten hoe de verhoudingen in het achterland zijn. Zo. We hem geberekend taki. Naar zeggen voor den 12 fulo dat dit na een reden waarom ze Albert Aboykoni niet wilde hebben als gramang. Want de machine dat in plaats voor lipgloss komen te wanen in Atori. In plaats dat er wordt overgestapt naar verzoening en eenwording van de Saramakaanse gemeenschap, dan lijkt het erop alsof Albert Aboykoni bezig is met een vergeldingsactie tegen Alasma die vindt dat de nobewan Alberti Kotrongamang zo. Want naar zeggen voor Iwan Adjako, de a probleem kon. Als spanningsveld kon Dorothy Baka die de man kon jere openlijk tak den 12 fulo spreken de schrift uit tegen
kapitein. Nee, geen kapitein. Tegen Gramang Aboykoni. Dat ze hem niet zien als traditionele gezagsdrager en vertegenwoordiger van de Saramakaanse groep. Dan zeggen voor Iwan Adjako. Dat if eenmaal je geeft aan dat you op Gramang, maar you na kapitein of Basha. En alle kapitein of Basha moest op one Gramang. Dus dat hem leverde in poletten. Dan ben je geen kapitein of Gramang. Of ik bedoel kapitein of Basha meer. Zo, koef kafisatie in a achterland. Nauwelijks ook babarial yo. Je leest tekening en Volvo. Tapa dek. En dan het nieuwe jaar is begonnen. Hè? En veel mensen zijn het nieuwjaar begonnen met een heleboel nieuwjaarswensen en nieuwjaarsaankondigingen. Tramatak no, ayardisi mo gwa gym. Tramatak nee, ayardisi mo slank af. Anderen hebben gezegd, nee, dit jaar ga ik niet meer uitlopen. Trouwens, hebben mensen dat geschreven op Facebook of zo? Nee. Maar Tramataki, dit jaar ga ik wel ervoor zorgen dat ik op tijd op school kom. Want Isaptaki, kolonel Bessingwa Pokutok. Goedemorgen, juf mensen, ik moet u wat vertellen. Ik ben zo. Big up, kolonel Dappe, in die Turnhout is aan voortekking, batok zo. Maar Arki, zie. Luister, begrijp, kijk en verstaan. Het was weer zover. Het leek wel een maandelijks terugkerend ding. En het is niet iets van vorig jaar. We hebben het al een tijdje. Dat regelmatig, bijna van reetje voor ons sayere besingasan. Telkens staken die OBS-bussen. Telkens. Wel leerlingen gedupeerd door staking van OBS. Want een artiest besingen pokoe. Misschien kunnen jullie me helpen aan die naam van die artiest. Want ik ben het volgens mij een beetje vergeten. Maar besingen pokoe. Wat is nou meer pokoe? Maar hoe heb je dan een neef artiest? Maar met die saide de sarnapchino wangwa skoro, want tupat draaide mij tap de skoro. We saide sarnapchino wangwa skoro, omdat we of de bus ne reimoro. So, I love the bus ne reimoro. Daarom met de sarnapching ne guaskoro. Wel heb geberekend taki, ze moesten er een optie zoeken. Leerlingen van de basis- en de VOJ-school moesten gebruik maken van andere alternatieven, gezien het feit dat als schoolvervoer ze eigenlijk een organisatie van bus- en boothouders moest center, Bununus, Nobende, en ze waren dus genoodzaakt om het op een andere manier te doen. Arki, zie, luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Het gaat hier voornamelijk om de districten Para, Wanica, Kommerwijnen en ook een paar van de gedupeerden in de omgeving van de rand, bijna ik had rand Wanica, deze Lukutra alternatieven. De mevrouw volgens Indra Chotu, schoolleider van OS Magenta Polder in het district Wanica, dat zijn zowel de leerlingen als de leerkrachten sinds 3 januari verstoken van schoolvervoer en hem geberekend taki, maar bif de leerkracht wan big up dappe. Weet je waarom? Omdat ze het sinds 3 januari met hun eigen middelen doen, op hun eigen manier vervoer zoeken om toch op school aanwezig te zijn, om de kinderen les te kunnen geven, maar hoe lang het zal duren. Dat eigenlijk een actie is voor bus- en boothouders Ogodoro, Uno Jeremia ete hoogstwaarschijnlijk, laat me niet te snel praten, maar kan dena een sentiment no Dorothy. En daarom zeg ik, de band, de relatie tussen OBS en de media is een heel stevige. Daarom je actie aan de mediahuizen. Hebben jullie een kerstpakket ontvangen van OBS? Nee, want ik bedoel, elke maand horen we toch wat van ze. Dat ik bedoel van, koe, dat je eerlijk nou schrijf je nou. Hou toch op. We hebben zo'n goede band opgebouwd in de afgelopen jaren. Want telkens horen we dat ze staken. Telkens. Je leest tekening en Volvo. Tapa dek. En lekva. Rick Ross besingasan. My dope be shining like it's yellow diamonds. My dope be shining like it's yellow diamonds. We Arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want volgens mij, Yusref Leesatori. Je denkt bij jezelf, welke schuur hebben we nu hier in Suriname? Meer dan 2300 kilogram yellow diamonds cocaïne is onderschept op de Jules Sydney haven. Let na Port Control Unit. De man dat draait actie. En de man kon stuiten op 2300 kilogram cocaïne. Zo. De narcotica brigade. Wacht even.
Is het anti-narcotica of narcotica? Want volgens mij moet het zijn anti-maar ja, laten we gewoon zeggen narcotica. De narcotica-brigade, douane en de politie-eenheden die bezig waren met het onderzoek konden nog geen informatie vrijgeven. Tak fawaka, suma of wie of wat. Maar bakarat no uko Jeremia, dat was reishandelaar. De man kon kiesun singamang, arkisi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Want im gebreken in verband met een grote drugsfonds dat het arrestatieteam kon kiezen zien een ondernemer Nitender Umrausing van Nivash Reis. Hij is aangehouden a kokolokolo so. We arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan in deze spraakmakende zaak. Dat u de benieuwd of de man bakkie zo'n zing de man. Want de man check want x aantal container ete. Fusa de man abab tranga bribi. A sterk vermoeden dat kan de ook toe in dat die wapje zo yellow diamond kan de. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En dan is de ubenkis een persconferentie. Een persconferentie van de hele meneer voor de tweede keer. Hij heeft weer gesproken met de pers. Onze journalisten of... Kan je zeggen journalisten of verslaggevers? Ik weet niet wel welke term je moet gebruiken, maar er waren mensen die wat vragen hadden gesteld. Maar de hele meneer voor de tweede keer was gekoefkaficeerd. De president van de Democratische Republiek Suriname was niet te houden. Hij was boos. Op wie? Op de PG. On Amantaki. Eigenlijk geeft hij aan Taki a PG Lusamang. A PG draai Margo Gamang. Want eigenlijk abe peta PG. Ama teka telefoon. Dus aan een belbord weer. A teka telefoon dat be bel PG. En dat eigenlijk naar zeggen. Voor a hele meneer voor de tweede keer. Daarna a PG aan mijn actie. Zeg, hey Roy. Ay, fuck, zo maar ding. Deze jong. Hey, deze, fuck. Oh ja, daar, maar Focus stoppen aan jongen. Dat zijn niet. Dus is abi ator van 20 zo 20. Nee, ik denk dat kan niet. Actie van 20. Dat 20 keer. Oké, maar focus stoppen aan. Zo zijn. 8 december is nou eigenlijk dus mina saf say want doe maar iemand stoppen. Ja, eigenlijk nog hij moet stop zo. Dus a hele meneer voor de tweede keer geeft aan dat artikel 148 die de man gebruikt toen voor probeer stop a 8 december proces op verzoek van de president eigenlijk zou zijn aangedragen door Roy Bainachpande de Sobung na a PG Tegamang sa amamdu voor stop a vervolging. Zo. Uno luka radio zo vriend. Kijk niet zo vreemd naar die radio, want kijk goed verstaander heeft een half woord nodig. En meer dan een heersen itak dat. Dus dat gebeurt taki. Je leest een tekening. En je valt ook ba. Dat eigenlijk sang op zijn na kondre momenteel zo. We arkisi. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Bronvermelding verplicht. In ABC actueel. Dat de man bel Roy Bainachpande voor aksamantak even Roy. Are you the boy? Na you na man die juk a info commit a hele meneer voor de tweede keer dat hij eigenlijk een rechtsproces arkiboe mensen. Daarom we takken in het programma Tapadek. Suriname is geen radiostaat. Wanneer er zaken verkeerd zijn gedaan, worden ze niet uitgesproken en uitgevochten op de radio. Het is ook geen agustaat. We leven in een land met regels. En wanneer je niet houdt aan de regels in het land, dan kom je voor de rechter. Daarom noemen we het een rechtsstaat. Nee, begrijp je? Ano in wa agustaat. Wetang zo. Im geberekend dat a procureur-generaal PG Roy Bainachpande weerspreekt dat hij de bedenker is van het inzetten van artikel voor stop a 8 december strafproces. Dat na sa amantegi de maf ABC radio bronvermelding verplicht. Dus dat volgens mij de aher persconferentie voor a hele meneer voor de tweede keer SD bij de Wasan Pika Singa Tjoen die zing. Je lei.
En een stukje de. Jelle, wow. Jelle, de arkina. Gewoon naar best dong. En wij stonden niet. Gewoon naar best dong. Dat na ze APG geeft aan. Want APG tak. Het komt niet van hem. Arkisi. Luister, hoor, kijk, begrijp en verstand. Ook toen in een persconferentie. Dat Tori taki over Venezuela. Want kijk, we hebben dit ding vaker uitgelegd. En isap een informatief programma disi. Tapa dek zou win a Carlos Linger Grand Tangi Award voor het beste informatief programma in het jaar 2018. Vaak de Uwani begreep was aan dat we geven een voorbeeld. We brokengi. Kijk, we zijn hier in Suriname, toch? Je moet Suriname zien als een huis in een straat. En we hebben buren. Want Suriname heeft buurlanden, oké. Dan hebben we die ene onbeschaafde buurman. Hij mishandelt zijn vrouw, hij schopt zijn kinderen, hij werkt niet, begrijp je? Helemaal negatief. Niemand van de buurt bemoeit met hem, maar hij is jarig. Hij heeft de hele buurt uitgenodigd. Niemand gaat, maar wij gaan wel. Nee, wij gaan wel. En daarbij, ano alles maar van Osofiego. Want in Paventak anego. Want en dan gaan we de boom. Maar in Matagogo. Want nee, die vrouw van hem maakt lekkere exikuku. Ze begrijpt wat ik bedoel, zo. Wel, im gebruik hem taki in atori voor Venezuela. A kondrepe we jere taki. Tanga a rechtersrefu. A hofdape. Vluchtige. Gota Amerika. Amatama geeft aan. Dat bepaalde san e gebeur. Pe meneer Nicolas Maduro. Ourube chauffeur. E bemoei nanga a rechtsgang voor a kondre. Dus misschien is het ook een heel normale zaak, hè. Voor een president om te bemoeien met de rechtszaak. Dus kijk, het kan gebeuren. Ik ben geen deskundige. Ik ben niet in die kudde van des. Dus ik ben ook niet deskundig in dat stukje. Dus dan misschien kan het ook zo. Maar dan was journalist, ik ook verslaggever. Ze stellen vraag taki. Hele meneer voor de tweede keer. Wat is eigenlijk uw policy ten aanzien van Venezuela? Want nou de uyeretak Libis mananga dagu en ja uit one dot bakkie. Dus ta dagu tek wa hap. Dat dagu edribi dat kan jij ook een hapje nemen. Begrijp je? Mes en dier eten uit één vuilniston daar. We mijn hele meneer voor de tweede keer. Leg ons uit. Bent u nog steeds van mening dat het goed gaat in Venezuela? We dat hele meneer voor de tweede keer. Geef aan dat eigenlijk if je arki den bronnen sa het taxibedrijf in Amedia. Dan krijg je een ander beeld. Maar de mensen aan de grond dappen. Ben je een heertrabeeld. En dan man dat er zijn internationale regels gemaakt voor het niet bemoeien in elkaars interne aangelegenheden. Dus met andere woorden, van huiselijk geweld. Nou, wat is gebeurd op een erf, toch? Dus stel je voor, stel je voor Stephanie wordt mishandeld, toch? Door de buitenman. Gewoon een voorbeeld met je, hè? Stephanie wordt mishandeld door de buitenman. En je woont naast Stephanie. En Stephanie is bont en blauw geslagen. Mijn vraag is, als buurman, mag je bemoeien? Vraagteken, dubbele punt. Mag je het melden? Nee. Nou zeg, oh nee, nou, ik weet het niet. Het verschilt van mens tot mens. Mino sabi, mine bemoei, zo. Maar ik gebruik hem tak naar zeggen voor een hele manier voor de tweede keer. Dan bemoeit hij niet in interne aangelegenheden van de andere landen. Dus dat volgens mij ons refi do non bemoei. Maar desondanks we geven aan dat u niet bemoei. Dat een halve meneer voor de eerste keer. Ik heb het over Ashwin Adin. De transformer. Ik bedoel de VP van de Democratische Republiek Suriname. Wel op de aanwezig na een inauguratie voor Nicolas Maduro. Voor de tweede keer. Bakadi de ma geeft aan dat eigenlijk in een jure voor akisalogie in een verkiezing dat in Venezuela dat vrouw moet frektitori. Ja, vrouw moet frektitori. Look op sa. En de andere Lima-staten, wel, zie de Lima-staten zijn als die buren in de buurt die niet naar dat feestje gaan. Begrijp je nu? Nou, dus mijn nabied is afwintak, une moxie na maat. Hij is onbeschaafd, ongegeneerd en onbeschoft. We gaan niet, maar je weet, Suriname. We gaan wel, want we gaan op typisch exikuku. Hebben jullie me begrepen? Olisa tekening en volvo. Tapadek. En dan, Bakadi Utakatori over wat er gebeurt in het natuurreservaat. Die Uluku een filmpje voor Erland Sleur. Die allemaal post en waarbij hij iedereen heeft bedankt.
Hij heeft Lambek bedankt. Bedankt minister Lambek. Bedankt minister Dodson. Bedankt Jenny Simons. Bedankt president. Bedankt regering. Dan kwam meneer Dodson aan het woord. Naar zeggen voor Regilio Dodson. Dan mag geef aantak aan elkaar doen mee naar een sensatie. Want dan zijn die beelden gemanipuleerd. Dat water was misschien bruin. Maar het kwam door modder. En niet door goudwinning. Maar er was een kleidam gebouwd daar. En die kleidam was gebouwd door goudzoekers. En heeft het geregend. En het is eigenlijk de regenschuld met Adamko Wasgue. En als meneer Erland Sleur een bijdrage wil leveren, dat Erland Sleur moet zorgen dat hij eigenlijk helpt met gaan zoeken naar de oorzaak. Dus met zijn camera gaan lopen om te gaan kijken van waar het eigenlijk komt. Maar ik is er nou tof, jere. Want ik gebruik hem tak naar zeggen voor minister Dodson, minister Lambek weer bedoel. Dan wordt de indruk gecreëerd alsof er alleen maar aan stemmingmakerij wordt gedaan. Isabi, en dat mensen zich gewoon aanstellen en gewoon sensatie maken, maar geen deel van de oplossing willen zijn. Dus dan gebruik hem tak minister Dodson. Ik heb het over de minister Lambek van NH, natuurlijke hulpbronnen. Doe een beroep op meneer Erland Sleur om samen dat ding aan te pakken. En niet om met sensatie bezig te zijn. Maar misap dat you, if you nou een echte serenamang. En me check op je Facebook profiel. Dan ben ik er ook zeker van dat you ook toe delen een filmpje. If you nou een echte serenamang. Want je schisse efsa naar een natuurvoesternang. Want er komen veel Belgen, veel Duitsers, veel Russen naar Suriname om te genieten van de mooie watervallen. Maar ik denk dat ze willen komen dat er water op ze valt. Toko met kwik. Maar zij na kondre. Maar gelukkig oeiere miakba. Dat er permanente bewaking komt voor het natuurreservaat. Dus dadelijk nog een keer garimpero. De massa ne scan takunada. Dus de mensen die niets te maken hebben. Wie safe zijn de wan upwinds. Of door het in een gebied. Nee, dadelijk is het onmogelijk. Want de moest zit wan permanente controle. Dat mensen die niet daar thuis horen. Niet daar binnen kunnen komen. Maar meneer Erland Sleur. Met kushi zei gebeurt. Bedankt Erland Sleur. Tapadek. En naar zeggen voor Ingrid. Welke Ingrid bedoel je? Zomaar naar Ingrid Chissa? Nee, wacht naar Ingrid Bouterse. De eerste of de tweede? Nee, het gaat hier om Ingrid Kartabink. Naar zeggen van de PL-topper. De regering die en mek afvolk Trompinas. Dus a heer familie dat die komoro bigi. Dus a heer sernang emma shop. Maar ne get up, stand up, laat staan voor, kom op. Want naar zeggen voor de PL-topper, mevrouw Ingrid Kartabink, dan maakte ze bekend dat if ishitak askeri die tijd ik kom te wonen in I Love SMA Suriname. Dikke Willem zingt dat het leven steeds maar duurder wordt voor de mensen en dat er steeds meer geld wordt uitgetrokken om eigenlijk pakketten te kopen en te leveren voor die mensen. En dat eigenlijk, de ma denk je de portisma. Nee, je kan zeggen wat je wil. De ma denk de portisma. Want de ma zorgt dat een groep portisma steeds ekomoro bigi. En te een groep komoro bigi. Dat de ma zorgt dat een groep portisma had. Ook toen ik is een portisma pakket. Voor kan tan porti. Dat na sa mevrouw Ingrid Kartabink. Ik geef aan. Dat pa opoyari. Voor pa elo. Voor per jaya. Luhur. Pe hij mek duidelijk dat arki. Zie. Luister. Hoor. Begrijp en verstaan dat a regering die si en mek taki moro pina edoro afvolk. A regering die si meku moro pina. Je leesa tekening en volvo. Tapadek. En dan ook is wan brandbakka miskreki. Want im gebruiken taki. A boven verdieping voor was nekbaar aan de Mahonilaan. Contact fire burning spear. Wel im gebruiken tak links hierong. Eigenaar voor a pandape. Bet na boom eigenaardig eluku. Die de mij stellen maar bepaalde vraag. Maar hij kon nauwelijks uit zijn woorden komen. Dus hem gebruiken taki. Want trasnesi ben je vertaalgamang. Maar gelukkig geen menselijke persoonlijke ongelukken. Maar saushi de schade de enorm. Gelukkig tak brandweer bij man Dorothy dape. Voor voorkom erger. Tak stel je voor. Tak ook toe. Den belendende panden. Bekomt ticket fire. Gelukkig is dat niet gebeurd. Je leest tekening en Volvo. Tapadek. En de criminele bradiskopu emek overuren. 3 criminelen stormden in de nacht van maandag
op dinsdag 8 februari 2019 een woning te Tamarejo binnen en hem gebreken die de man door het dape. De echtgenoot van Osso werd door het trio geklieveld. De man bedankt vuistvuurwapens die de man sago in Akasa El Soldape en onder bedreiging voor den Gonini. Dat is maar bij abifstaan bedrag af voor 25.000. Een x-aantal sieraden en ook toe de man ticket van jachtgeweer. Na hun daad, dat een criminele bradiskopolitie. Gwe nangawan Toyota Kluger kenteken PA 2083 en gelukkig tak a echtpaar disi no be abnoa zichtbaar letsel, maar im gebreken tak a emotionele schade die kiesie in je eigen huis overvallen worden. Want look even maar roof in de straat, dan ga je misschien niet meer zoveel op straat. Maar als je je eigen huis bent overvallen worden, dan ga je niet meer thuis blijven. Jongens, zei na kondre jongens zo. Maar de zaak is in onderzoek bij de Haikisi Mooi Boy voor Sabrina Suma naar de criminele bradiskopo disi. Je leest tekeningen Volvo. Dek. En ook is een teruggeval voor een massa bedenkt volgens mij in New Delhi, India. Want de politie van Wanika kreeg dinsdag een melding van poging tot verkrachting in een woning tijdens een beroving. Jongen, maar ze eigenlijk, jongens, zo. Volgens de informatie voor een slachtoffer was ze alleen thuis, maar niet piep, zei de muis in het voorhuis. Nee, nou een criminele bradiskopu die is er toegang, lek een vliermes, dus via een vliering van woning aan mijn konsaka Sulu, Dorothy en toen aman bezoekhoef play pepi lepu. Ongevraagd, wel hem gebreken tak aman roofdappe. Guanga 350 SRD en ook toe aman probeer voor Tosha poëzie ongevraagd. Jongen, maar zei na kondre. We de zaak is een onderzoek voor Sapsuma na een criminele pepi lepu dici. We dici. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek.